Op een mooie zonnige dag ligt Amani op haar bed een boek te lezen. Amani houdt van lezen en droomt ervan om schrijfster te worden. Om een goede schrijfster te kunnen worden, moet je veel boeken lezen. Amani staat op om een nieuw boek uit de kast te halen. Tot haar grote verbazing valt er een brief uit het boek. Ze raapt hem op en leest dat ze uitgehuwelijkd wordt. Op datzelfde moment staat haar vader twijfelend voor de deur. Hij moet haar nog vertellen, maar weet alleen niet hoe. Op het moment dat hij binnenkomt, stapt ze kwaad op haar vader af. Haar vader probeert met haar te praten, maar Amani wil er geen woord meer over horen en rent naar haar kamer. Piekerend zit Amani op haar kamer. Ze ziet haar toekomst in een flits voorbij gaan. Zal ik dan nooit meer boeken kunnen lezen? In de woonkamer gaat de telefoon. Ze veegt haar tranen weg en staat op. Ze drukt haar oor tegen de deur om te luisteren wat haar vader te zeggen heeft. Ze hoort dat waar ze al lang bang voor was. In een kort moment vindt ze een uitweg naar vrijheid en besluit weg te lopen. Haar vader loopt de kamer binnen en komt erachter dat ze weg is. Diep in het bos zit Amani bij het water. Ze heeft het gevoel dat haar vader haar niet begrijpt. Hoe kon hij nou denken dat ze wilde trouwen? Elders in het bos loopt haar vader haar te zoeken. Hij ziet een wolf en denkt aan Amani dat ze in gevaar zou kunnen zijn. Amani hoort het geritsel en kijkt op en om zich heen. Maar ze ziet het gevaar niet. In de struiken op de muur ligt. Klaar om Amani aan te vallen. Gelukkig was haar vader op tijd om haar van de wolf te redden en vertelde haar dat ze niet hoefde te trouwen als ze dat niet wou. En zo leefde ze nog lang en gelukkig.